Zo, je had er een mooi capaciteit in stussen en ik net alleen nog al die jaren jongens ik. En dat je dan zo wat dan die zangkwarts capaciteit dat echt heel voort is, dat is net te leeuw. Juist dan weet ik krijgen of zit je in een film. Een dag na de brand is goed te zien hoe groot de ravage is. Er wordt manmachtig oprommen en er moet een soort regelen worden. Het is de verzekering, het is het wetenschap, het is orenbedrijven, het is elektrisch, het is gas, het is, ja wat is het net? Ook het wetenschap komt polshichte nemen. Het bluswetter is knalreed. Dat komt door het bietensop dat broekt waant in het fabriek. Het is net gevaarlijk, doch schiet het net naar de wetterzuivering. Wij moeten voorkomen dat er te veel afvalwater, verontreinigd afvalwater naar de zuivering gaat. Daarom hebben we vanochtend gezegd, het schoonmaakwater dat mag in principe niet naar de zuivering. Dat moeten jullie eerst gewoon opvangen. En eventueel, als er onderzocht is wat de kwaliteit is, dan kunnen we nog kijken waar het verwerkt kan worden. En misschien zou het dan naar de zuivering kunnen, maar nu even niet, om te zorgen dat die zuivering niet overbelast raakt. De impact van de brand is groot op de 20 maaiwerkers. Deze maaiwerkers zien de restanten van zijn 20 jaar oude kisten maar ark uit het puin. Dus de gemiddelde diensttijd is dik 22 uur. Dus dan wist wel hoeveel mensen had je al heel erg lang zitten en ja, die hebben binding. En hun ouders of familie had daar ook een binding mee. En dus ze zijn redelijk onslijn, zeg maar. Doel is het fabriek zo gauw als mogelijk weer op te bouwen. In de tussentijd willen ze in Haans inpakwerk doen.